Now, I have come to the crossroads in my life. I always knew what the right path was. Without exception, I knew, but I never took it. You know why? It was too damn hard. It's the right path. It's a path made of principle that leads to character. It's a valuable future. Believe me, don't destroy it. Protect it. Embrace it. It's gonna make you proud one day, I promise you. Beste, het is nu wel even dat we elkander moeten missen, maar voor mij is dat nooit anders geweest. Dus laat me toe je even uit te leggen, zodat je later niet moet beginnen gissen achter hoe dat zoeken zin, zodat je zo weten hoe dat zit. Kleine kerel, gelukkig, met vele vraagtekens, achter ieder hoekje zie ik weer een nieuw verhaalsteen. Papa, papa, kom keen. Papa, papa, kom. Ja wacht, papa is bezig. Verzekerd met wat stom, space ik van binnen, maar voor de rest is mijn papa nummer 1. Soms een beetje op z'n zeven, maar zijn liefde is gemeend. Later wil ik de zesde borden van mijn vader. Een stoere kerel zin en niet benauwd met zin van boter. Maar papa was niet meer zo aandachtsvol. Ik vroeger, ik had veel aandacht nodig, maar ik kreeg niet meer wat ik vroeg. Je verdween beetje bij beetje en de stilte meer naar achter. Tot de dag dat je verdween was en ik bleef nog alleen achter. Er zijn al zo wel redens, maar begreep je dat ik dat toen nog niet begreep. En nu dan begrepen dat ik het niet meer weet. Esthetisch voor je kinderjaren 6 maanden te vergeten. Voor toen om een keer gewone te passeren. Hey Sam. Neemt je niet kwalijk, leven gewoon niet vlot voor niemand. Maar dat wil ook zeggen dat een ander ook vecht en niet jankt. Soms had ik momenten dat ik wel kosten blijven. Er was niemand voor me te hebben, ook mijn eerste keer ging scharen. Hoe voetbal met je vader, verhit het maar het is solo. Vanaf nu is het af en toe gedag en up aan bij je foto. Er is niet zoveel dat je me mee kost geven in mijn leven, pees ik soms. Maar wat er nooit gebeurd is, dat blijft ook ongeweten. Een paar jaar later, we kwamen weer in contact, maar eigenlijk alleen maar volgens een maandelijks contract. De eerste zaterdag van elke maand was ik op visite. Voor mij was stofwisseling, mijn moeder vond het spittig. We waren hechter, er was sprake van een zoon en een vader. En ook ergens een familiale connection. Misschien een opleving, en zegt op een herkansing. Het tweede keer proberen om mijn vader wel mijn pa zin. Die ene dag per maand was soms een goed beleving. En soms gewoon wat dit verdriet voorin dat ik meeging. Maar langzamerhand begon het meer gelegen op verveling. Want je eigen leven start en je verandert van omgeving. Ik word volwassen en dus ook individueel. De maandelijkse afspraak werd semestrieel. Totdat die nom ik heb verbrak van om mijn kant toegegeven. Zonder boe of baas, zonder een salu of tata. Maar kan geen dit niet meer voor meisjes die geen dit hadden. Voor min op de momenten dat ze er het in principe moesten zien. Dus van 6 lang, nu zijn we al wat jaren verder. En de band weer hand alleen, lekker echo in de verte. Nu en Q verlaten, nee de zesde symptoom. Dat is gelijkaardig, maar de appel rolt ver van de boom. Dus ik wil niet de zesde fouten maken die mij het betekent in het verleden. Dus bij deze zie ik je binnenkort wel weren. Wraak is geen gerecht dat je niemand wil serveren. Voor het zesde geld moet je uit van de zesde taloa reten. Dus doe je best voor mensen nooit te kunnen vergeven. Niet vergeten, want leren doe je best uit het verleden. Woede is niet makkelijk juist te kanaliseren. Laat je niet vangen aan kort succes, maar leer te anticiperen. Hij leert van de fouten bij jezelf te accepteren. Hij de mensen rondom je al veel meer gaan appreciëren.